Het lijkt erop dat het theater toch redden is. Het kabinet ziet het zelfschap uit de basisvoorziening cultuur hellen om saai 1,9 miljoen euro te bezuinigen. Maar de Tweede Kamerfracties van het CDA, de PvdA en de PVV willen er een stokje voor steken. De fracties van de VVD en CDA komen met een motie om het theater weer op te nemen in die basisvoorziening. Ze hebben toch nog geld voor het Frieske theaterzelschap. En we danken alle politici, ook hier, vooral hier provinciaal, die zich zo inzet hebben voor ons. Maar het moet 20 juni moet er een motie indiend worden, die moet aannummer worden. En we weten ook nog net hoe het eruit ziet. Maar kijk, het signaal is op dit moment dat er een meerderheid is van Fries toneel, Friese taal en cultuur, moet er een rijksverantwoordelijkheid blijven. In Snits is in de wenhoes van de Mon het lichaam van een 22-jarige vrouw. Ze is toch geweld om het leven kwam. De haatvertochte is uitnaaid, zijn auto is intussen weer omgevonden. Van de Mon betiet kregen de politie de melding van het misdrijf. De vrouw bellen zelfs 112, maar de medewerkers van de ambulance en de traumahelikopter konden niet meer voor haar dwaan. We zijn daar ter plaatse kwamen en we troffen inderdaad het levenloze lichaam van een vrouw aan. Nou ja, op dat moment hebben we direct een plaatsdelictmanagement taakpost. En we hebben op dit moment een rechercheursteam van ongeveer 24 tactische en technische rechercheurs hebben op dit moment in het spier om deze zaak te onderzoeken. De vertochte is na het misdrijf met een blauwe Volvo uitnaaid. Deze is letter boeten de provincie weer omvoen. De vertochte is net ontroffen. Omroep Friesland verliest zijn zelfstandigheid, had het al minister Van Bijsterveld leidt. In een brief van de Tweede Kamer staat dat de regionale omroepen integreren moeten, maar de landelijke. In het plan zullen de programma's van onder andere Omroep Friesland dan op Nederland 3 te zien wijzen. De financiering van de omroep gaat aan oer van de provincie naar het Rijk. Zo wil Van Bijsterveld 124 miljoen euro op de publieke omroep bezuinigen. Het grote probleem is dat als het inderdaad op Nederland 3 komt en uw stuurder verdwijnt, ja, dan is dat echt een drama voor uw omroep. Want dan ben wij uw zelfstandigheid gewoon kwijt. Dus daar moet ik eigenlijk net aan denken. Het plan moet in 2016 teruggevierd worden. De gemeente Ljouwert heeft de nieuwe riolering onder de week wielenpalen afgekeurd. Uit de controle met videocamera's die blikken dat de rioleringsbuizen net goed lezen en net goed op elkaar aansluiten. Het wetter bleef er nog steen, maar lekkages als gevolg. Dit wie voor de gemeente net acceptabel. Ljouwert heeft de aannemer opdracht doen om de deal die het afkeurt binnen op een nij aan te lezen. De scootjesielwedstrijden die het morgen op de Burgermar houden worden zo'n gaan net terug. Nevens de organisatie is het zo'n de waarsverwachting net vertrouwd om te zielen. Het gaat dan met name om de hudde wien die het verwachten wordt. De editie van Vlietnier moest vanwege het minnenwaar al aars zijn worden. Een 53-jarige Ljouwerter moet van justitie onder tafersjoch geplaatst worden en een behandeling krijgen. De man werd verdacht van potlitventen en het bezit van bennenporno. De man werd meerdere keren betrapen in een grote boatensquadwinkel in Ljouwert. Hij roende er terug de zaak, maar zijn spultje tot de broek uit, wils de Lietse band in de buurt wienen. Op de computer van de man binnenboppen dat enkele honderden bennenpornoplaatsjes ontroffen. In Kammingerborn maken de zaak een soort los. Burgemeester Krones kreeg buurtbewoners een brief daarover. De vertochte had goed 100 dagen in voorarrest zitten en wie in afwachting van zijn proces op vrije voeten. De officier vindt net dat er op een nij achter de tralies moet. Wel eerst hij dat de Ljouwerter rond de tafersjoch komt en een proeftijd krijgt van 4-4. De Partij van de Arbeid en de SP in Ljouwert willen dat de gemeente meer docht om ZZP'ers en lieve ondernemers terug drege tijden in te helpen. Al hierin komen er in Ljouwert zo'n 100 ZZP'ers bij, zelfstandigen zonder personeel. Die hebben het vaak dreig om bij de bank krediet te krijgen of hebben geen geld voor een arbeidsongeschiktheidsverzekering. Ja, de meeste mensen doen dat eigenlijk niet. Beginnen pas als ze 3 jaar lang al bezig zijn of al verder, of ze doen het helemaal niet. Ja, jij hebt er ook nog geen eentje? Nee, ik heb er nog geen. Het is gewoon te duur? Het is te duur, ja. Het wel. SP en PvdA willen dat de gemeente met banken, projectontwikkelders en organisaties afspraken maakt om de ZZP'ers te helpen. Wethouder Dijnem van Ljouwert is positief. Na de zomervakantie boeg de gemeente riem de roer. Het waren er nog. Joen, eerst Rijn, letter buien, maar kans op tonger en windstjetten. De zuidwestenwind helpt aan. Morgen een protte buien, de zinnen Littemse noorden dan Sjen. Er zit verder een stormachtige zuidwestenwind die Joens wat aanneemt. Het wordt morgen een gratis section zandje. En dan staat via deze kwartierjoert dadelijk live Simmer in Friesland vanuit Jistrum. En ik meld me maar meer Friesnijs aan, zoals om 6 uur.